Ons klimaat verandert. Steeds vaker hebben we te maken met enorme hoosbuien, hitte of een langdurige periode van droogte. Heftige buien kunnen wateroverlast veroorzaken. En langdurige hitte kan bij mensen tot gezondheidsklachten leiden. Op steeds meer plekken in Nederland wordt de openbare ruimte aangepast aan een veranderend klimaat. Ook in jouw tuin kun je helpen. In Groene Tuin is een rustpunt, waar je na een drukke werkdag kunt ontspannen. Kinderen kunnen er spelen en met een beetje meer groen in elke tuin krijgen vogels en andere dieren weer een leefgebied. Ook kan hier regenwater goed in de bodem zakken. Je hoeft echt geen groene vingers te hebben voor een eenvoudig te onderhouden tuin. Met de volgende tips helpen we je graag op weg. Vervang overbodige tegels door groen. Maak een plantenborder of een geveltuintje. Vang regenwater op. Zo wordt het riool minder belast en je hebt altijd water beschikbaar voor een droge periode. Kies planten die weinig onderhoud nodig hebben. Met bodembedekkers krijgt onkruid nauwelijks kans. Kies voor vaste planten, dan hoef je niet jaarlijks nieuwe planten te kopen. Maak een groene schutting, heg of groen dak. Hier vinden dieren een schuilplaats, voedsel en het zorgt voor minder omgevingsgeluid. Plant een boom. Zo heb je schaduw en verkoeling tijdens een warme zomer. Voor iedere tuin is er wel een geschikte boom te vinden. Laat plantenresten liggen. Dieren vinden hier de hele winter voedsel. Of kies het als plek voor de winterslaap. Daarnaast zorgen bodemdieren op een natuurlijke manier en helemaal gratis voor bemesting en verbetering van de bodem. Onderhoud in de tuin is nodig, maar wanneer je de natuur zijn werk laat doen, hoeft er niet veel te gebeuren. Meer groen en minder stenen in je tuin is genieten voor jezelf, veel soorten dieren en goed voor het klimaat.